Yes, vandaag is april de 1e. Vandaag wil ik een giezer maken. En dit wordt een ganz andere giezer zijn als wat je vielleicht gewend zijn. Als ik daarna niet slopen kan, dan grabbel ik me ergens wat op. Nu dat we den groepen hebben en dat aufgeht om den giezer maken, nu krijgen we dan ergens wat. En ze staan laat zijn en zeggen, du kan je ergens wat maken, wat immer je hebt. So, vandaag wil ik een giezer maken, wat ik nog helemaal gezien heb. En en we gaan nu ook weten wat ik alles braucht om eruit te maken. En dan laten we ons den maken. Ik heb de noedelen, die komen van Paraguay. Dat zijn zo'n hilbrood noedelen. Dat moeten de rechte zijn en dat zijn die. En nu wonder je ook vielleicht met deze hout. Ik heb gezien door de campesinos door in Bolivia en Argentina, Paraguay, die brauchen zo'n heidestil eindemaal. Alle strouwhout. Dus ik dacht, ik wil met die opzetten. Maar ja, dit is van der zo'n giezer als ze hier bij Strukland maken. Dan zeggen we dat wat dan. Dankzij, ik weet mal weten wat ik alles brauch. Dankzij. Oké, van der wel we wat ik naam schmoonvat maken. Strukland schmoonvat. Wat we dat te brauchen is, wat ik te brauchen is, hier zijn 2 abgesneden jalapenos. En ik doe de halfsteiner de maak loten. Die kleiner een beetje stukken is. En hier hebben we 3 abgesneden merlje zeppelen. Hier hebben we een doosje pilsje. Als je het lijkt er niet maakt, dan brukt je het niet. En hier hebben we een pak spaak, bacon, tocino. Hier hebben we 1 liter schmand. Hier hebben we groven zout. Hier hebben we groven peper. En wat we nu willen doen is, nu willen we dat spaakjes bruinbroden, rijstbroden. Dat heb ik een beetje gesneden, dat geeft ganz kleine bietjes. En dan doen we de zeppelen bruinbroden met hetzelfde vaat. En dan de pilsje bruinbroden. En dan doen we het alle tegenonder. En dan den schmand te maken, en zout en peper doen we veel gleichen. En dan als de schmand verdreut, dan worden we in een gläsertje snel dat de ei gekert is. En dan wanneer we schiessen maken, die wil ik toen maken brokken. Zo, zij was Lothar. Dankzij. Door doen we den spaakbruinbrood, wat de fijn ruist is. Ja, dat wordt direct wel zeer zijn. Dankzij. Oké, we laten ons spaak hebben rustgebroed. Nu we dat eruit nemen, dan gaan we de zeppelen nog bruin broeden. En dan zijn we uit in de pilsje, en dan zijn we uit de schmandvat maken. Dankzij. Yes, en hier doen we de zeppelen en de pilsje bruin broeden, de mushrooms. Ja, en ik deed van die nog 2 chestnut maken. Een klein beetje erop mixen. Ja, want het is fijn bruin zijn. En dan gaan we de gouden laatste, de jalapenos nog maken. De laatste paar minuten, dat die niet zo mushy worden. Die worden hier 2 sneden. En dan gaan we schmandvat maken. En dan zijn we uit zum gießerbuiten maken. Dankzij. Zo, nu gaan we nog de jalapenos hier maken. En dan nog een paar minuten een beetje durchbroeden. Wat er vangen een klein beetje weg te worden. En dan gaan we den spaakje maken. En dan den schmand. En dan het eenmaal abkaken. En dan zijn we uit zum aankaken. Dankzij. Oké, nu hebben we alles bruin brood. Nu gaan we dat rijste spaakje nemen. En dan doen we hier 1 liter schmand nemen. En dan gaan we dat laten bakken kerken brengen. En dan doen we hier nog een klein beetje peper. Zoveel is hier dan wel. Ik leg eindelijk nur veel peper. Dus staat er nur veel peper. Daar staat. En dan nog een klein beetje zout. Dus is je wel ik dan maar een beetje grove zout. Dus je zien kan. Doe een beetje alweer een beetje grove zout maken. En dan zijn we uit naar abkaken. En dan willen we het in een gläser nemen. Dankzij. Nu kijk je mal dat. Nu vangt dat Strukland schmandvat aan te kaken. En daar hebben we gläser uit. We hebben die in gläser nemen. En dan zou die verlang opgeworden. Ja, dat is zeer meer kost. Ik geloof dat heeft gelijk. Proef dat mal. Dat is zeer einfach. Dat is een beetje arbeid, maar dat is einfach. Spaak en pilsje en zeppelen, een beetje chestnut te maken, peper en zout.
En dan hebben we dat smaakt zijn met rijst en eetschak en nu wil dat maken gießerbrokken. So. Wohin Lothar wezen. Dankschein. Nu wil dat een gläser nemen. Da, Struckland Schmonfahrt ist rein. Nu werden wir uns zu Unkas Gießer merken und dann ein von diesen Gläser wo du machen. Ja, hab mir geglaubt. Das ist sehr schönes Schmonfahrt. Proef dat mal. Das ist so einfach. Dankschein. Okay, vandaar werden wir mal in wat ik naar een Struckland kies merken. Dit is anders als wat ze gewend zijn in Paraguay oder Bolivia. Wat hier wordt vandaar worden brokken is, hier hebben we 2 abgeschnittene Zippeln. We hebben 2 Teen Chesnick. Hier hebben we 2 abgeschnittene Jalapenos. Halbe Liter Schmonfahrt, dat weet je hier nu weer wat gemerkt. Hier hebben we een Nudeln, die komen van Paraguay, zijn Hillbrand Nudeln. Hier hebben we groven peper, hier hebben we groven Salz en hier hebben we Sirloin Rindfleisch. En nu willen we gießen merken. Dankschein, nu willen we gewoon groot merken. Dankschein. Oké, dan leg ik nu uit zum Fleischbroden, wo we een klein beetje eklig hebben met Schminksmalt. So een klein beetje Schminksmalt nemen. En daar werden we dat Fleischje nemen. Wow, dat heeft zich wel goed zijn. En daar werden we dat bruin merken. En dan nächste Woche de Zeppelin en de jalapenos en de Zeppelin en garlic. Yes, en dan doen we nog een beetje zout maken. En een beetje peper. En dat is alles wat we hier maken van dit gießer. Der was sehr fan. Vielleicht dat wordt ze fan bruin. 4 hebben ze fan am groen. En dan nu we de Zippeln de maken schaden. Het vlees hebben we nu meest krijgt sehr fan bruin. En dan werden we de Zippeln de maken schaden. Oké, nu hebben we het vlees fan bruin. En nu hebben we de Zippeln de maken. En dan dat chesnick. Hoe dat allemaal maken, dan hebben we dat ook een beetje bruin brood en dan doen we een beetje water maken. Kijk. Oh, maar hier zit daar een schijn. Yes, en dat brood was zeer fijn bruin, weil die zijn fijne groot, wat hij nou hier heeft. Dat heeft aan de zijde en alle wegen. Dan waren we nog een klein beetje smalt maken. Ik wil er dan een beetje schwingschmalt bij. Hoop, en nu kijkt hem al dat. Recht op wat gruwelijk zijn, zeer zijn. Nu is het meest krijg eruit om met woed afgeven om dat uitkomt. Nu doen we nog de jalapenos te maken. Dat is te laat. Dat is wel niet gewoon. De voedsel wordt niet te mushy. Nu doen we dat nog maken, de jalapenos. Nu nog eenmaal uit 2 minuten en dan gaan we hier met woed afgeven en dan wordt het eenmaal met uitbroeden. Maar dat zit zeer smaak. Zeer smaak. Oké, nu zijn we uit om een beetje woede naar juiten. En dan gaan we dat loten stukje broden, voor het vlees ganz week is. En dan gaan we de nudelen nog maken. Zit over zeer smaak, dat richtig zeer schijn. Zo wie zijn nog zeer tevreden met deze burerie. Ja, zo zit het hier van jou. Dat drinken, dat kan zijn, dat is alle nood. Maar ik dacht zo, ik kan hier een klein beetje dag. Dus je zijn kan. Ik stel me dat hier krijg zo op, ik kan hier een beetje dash in een dag. Ik dacht zo, dies gemerkt moest we van jou einfach. En ja, dit hoeft je schoof bloos. Zeer kraak. Ik sam bloos. Dat met eken halt. En dat had bloos zeer fijn. En daar hebben we de nudelen. Jo, ik leid er wat van der zeer schönen ovenkast geven. Dankschein. Oké, dan worden we een klein beetje zo'n vleessalz te maken. Ja, krijg ze staat door. Met, maar ja, de smaak bijbrengen, maar ja, dat is wat het is. Dit vleessalz. I mean, dat geeft je alles uit, maar dit is wat ik van jou brok. Dankschein. Oké, dan wat we dan doen is dan doen we deze nudelen doen maken.
Und dann wird da nach einem Kleebässchen Butter bejeiten. Und da lassen wir das so lange kerben, bis die Nudeln gut sind, sodass das Butter mehr so ausgekerbt ist. Und dann da wir uns Schmonvater machen. Oh, back wollen ein Ding sein. Und da wird so schön schmecken, das von der Regen, das erklärt, da wird von der sehr schön schmecken. Dankeschön. Wollen wissen, was ich gut esse. Okay, nu haben wir das Loten so mehr durchkerken. Und dann da wir uns Schmonvater machen. Nu kijkt mal das. Nu werden wir hier Schmonvater machen hier. Und dann wird einmal ein klein bisschen Loten abwarmen. Und da werden wir sehen, wo dort wird schmecken. Oh, ich glaube, das wird sehr schön schmecken. Nu kijkt mal das. Zet ober sehr schmeckt. Das tanzt da nur, aber nu worden einmal für about 3 Minuten laten abwarmen. Dann wollen wir das laten zetten für 15 Minuten und dann gaan we eten. Dankeschön. Da, nu ist es gut. Das fängt an zu prasseln. Sehr fein. Nu wollen wir das neerdrehen und laten das für about 5 oder 10 Minuten zetten. Und dann ist es rein. Dankeschön. Okay, Hans Gies für erst nu rein. Nu wordt in hier bloß laten een stukje voor 5 minuten oder so zetten. Und da werden wir erst haben. Dankeschön. Na ja, dann erst die Gies für nu rein. Nu haben die laten vielleicht 7 Minuten leuren. Nu kijkt mal das. Opa, zet dat op een schijnsmaan. Kijk maar dat. En nu werden we ons dat erschapen en dan werden we mal eten. Oh ja, kijk mal dat. Okay. En dan werden we ons mal op eerms erschapen. Okay, ik word er toe daken en dan werden we dat mal schmaken. Naja, dann werden wir uns mal von der Loten diesen Giso genießen. Das kann man sagen, wir haben nicht vielen dankbar zu sein, dass wir einmal zu eten haben. Und dass Gott immer mit uns ist. Und muss Gott uns auch alles sehen. Nu werden wir mal schmecken. Und das wir mal was anderes, das ist, was sie in Paraguay merken, oder in Bolivia, das wir mit Schmonfahrt. Wow! Vielleicht ein klein bisschen Salz, ich gleich immer sehr Salz. Das soll mir vielleicht hochfahren, aber. Ach, Grund, ich sage, ich will einiges sagen, prof der auch mal. Das ist mir dort was anderes, das ist bloß einmal, geht dort ein Jahr. Aber. Ich muss einfach sagen, das haben wir geglaubt, das ist das erste Mal, dass ich so mehr. Aber jetzt wurde ich Struckland gießen nahm. Struckland Schmonfahrt mit Nudeln von Paraguay. Wow, das schmeckt fein. Merkt das auch. Oh, das schmeckt fein. Das wirklich. Das schmeckt fein. Dankeschön. Und ich will noch sagen, wer der Welt kann hier noch ein bisschen geschrödert Käse mit Käsefeinrieben und ein bisschen drin mit so schmelzen. Das wird auch sehr schön schmecken. Das braucht nicht mal, das schmeckt bloß sehr schön. Dankeschön.